Zo, een hele goede middag allemaal en welkom bij Baronie TV. Het is heel hartstikke gezellig in de studio, maar we gaan een aantal items behandelen. En welkom hier dus bij de social update van vandaag. We gaan sowieso naar de grote optocht, de uitslag van de drie winnaars. En we beginnen bij nummer 3, bij CV De Spoetjes van het Kielengat. Ze zijn er druk mee bezig in ieder geval om het op te zoeken, maar het komt er sowieso aan. Dus zometeen de nummer 3 van CV, de Spoetjes van het Kielengat. De winnaars dus van de grote optocht. En het is altijd even zoeken natuurlijk, maar het komt allemaal goed. Het is ondertussen al hartstikke druk hier in de studio en straks gaan er heel veel mooie dingen gebeuren. Maar ondertussen is er hier druk bezig, dus we wachten daar heel even op. Behandel de social media. Ja, dat gaan we even doen. Straks is natuurlijk ook heel veel te doen hier in de studio. We hebben dus van allerlei optredens nog die gaan komen bij de Barnevalsliedverkiezing. U zag het net al op tv, het was allemaal al live bezig, maar we gaan straks nog verder in de studio. En nog een hele leuk programma met ook allerlei leuke artiesten gaan komen. Maar we wachten nog steeds op dit moment dus de prijswinnaars van de grote optocht van het Kielengat. We gaan naar nummer 3, hè. CV De Spoetjes van het Kielengat op de derde plaats dus. We gaan even naar heel wat anders. We gaan even naar Helen. En die stond bij het ontbijt van de Baron in het Ginneke met hele bijzondere gasten. Nou, het weer is bar en boos hier in het Ginneke. We hadden gisteren eigenlijk wel een beetje beter weer. Kom, we gaan gauw naar binnen voor het ontbijt van de Baron. Laten we kijken. Goedemorgen, jullie zitten al lekker aan het ontbijtje. Jazeker, ik moet goed beginnen, hè? Anders kan je het niet volhouden. Moesten jullie eerder weg? Wij moeten eerder weg, ja. Wat gaan we allemaal doen? We gaan eerst naar Baronie TV dadelijk. Nee, gezellig. Nou, dan kom ik jou vast tegen. Ik hoop dat het smaakt. Ja, het is altijd uitstekend verzorgd. Jazeker. Ja, okay. Ja. Dus get dan even overlegd met de Baron, want ik moet eerder weg. Ja, dat wordt altijd wel goed overlegd. Dus dan zijn we ook wat eerder, kunnen ons dingetje doen, lekker ontbijtje en dan gaan we er vol tegenaan. Goeie boompje leggen. Goeie boompje, is heel belangrijk. Nou, heel veel succes, ja. En dankjewel. Tot straks. Ja. Moet eerder weg. Nee, we hebben alle tijd. We hebben alle tijd om lekker te ontbijten. Het is ook niet allemaal zomaar op, hè? Ga doen flink uw best. Dat zie ik wel. En de brakke sliert? Ja, dat is heel zonde, maar ik denk dat het wel een hele goede beslissing is om met dit weer. We moesten die beslissing wel nemen. Pardon. Zo lekker is het. Hij tuff het gewoon uit. Maar dat maakt niet uit. Je gaat nou nog wel verder na dit ontbijt? Ja, tuurlijk gaan we verder. We hebben een heel alternatief programma. We gaan einde vanmiddag gewoon naar het chassé waar normaal de uitslag zou zijn van de brakkenslier. Daar komt één groot brakkenbal. Dus we gaan de kinderen ook gewoon vandaag gaan we samen met carnaval vieren. Hartstikke bedankt en veel plezier. Veel leuk allemaal. Wij zijn hier lekker bij het ontbijt, hè? En jij bent de eerste baron die uit de gelederen komt van CC de Blauwe Kei. Dat klopt, ik ben de eerste baron, ja. Maar jij dat moet doen? Ja, ik heb helemaal niks voor hoeven doen, ze hebben me gewoon gevraagd. Godsidori. En daar hebben ze nou spijt van, of niet? Ja, ik denk het inmiddels wel. En ze zeggen, ja, je moet het misschien 3 jaar volhouden, maar na 1 jaar is er een evaluatiemoment, zeggen ze altijd. Dus ze kunnen nog van me af. En jij hebt hier een heleboel gasten uitgenodigd. Ik zag ook uit België. Ja, de prins uit Diest, die is ook hier. En lekker gezellig aansluiten. Gezellig. Prins Ariëssen, prins Raimundus, prins Cornelis, ja, die moest iets in de weg, maar die moest naar Baronie TV. Dus die is al weg, maar ja, wel gezellig om allemaal hier te zijn. Lekker op een ontbijtje. En onze burgervader heeft ook gevraagd. Onze burgemeester heeft ook gevraagd natuurlijk. Ik heb hem vorige week in de raadvergadering een beetje op de hak genomen. Maar ik kreeg het van de week tegen het allemaal weer terug bij het gelag naar voren. Dus, maar dit is een goede burgervader. Dat zeg, geloof ik wel, want hij eet goed. Hij eet goed, maar hij is ook wel goed voor de stad. Okay. Goed, dan houden we zo, hè.
Ja, het was wel gezellig hè, bij zo'n ontbijt. Hoort het ook hierbij met de carnaval. Lekker eten met z'n allen. En dan bijzondere gasten daar dus in het Ginneke bij de Baron. Reportage van Helen. Goed, we gaan even naar de kinderoptocht. De Brakkensliert. Daar gaan we met z'n allen naartoe. Weer leuk, hè? Die kinderen in een lange sliert in de optocht. Dus de Brakkensliert, hartstikke leuk. En bedankt ook weer voor deze reportage. Goed, we gaan even naar wat foto's van de social media. En hebben bijvoorbeeld man op fiets. En dat is de grootste kei, daar hadden we net al. En dan gaan we even snel verder met de heren hebben er zin in. Oh nee, we gaan eerst even naar deze, zie ik wel. De optocht van Keijendonk, die is verplaatst naar 15 maart. Dan gaan we die dus weer helemaal beleven. Dan hebben we nog deze foto, de heren hebben er zin in. Ook hartstikke leuk, Peter Celi staat daar met nog drie anderen. Ja, en ik zou zeggen, ja, hele leuke foto's die allemaal tijdens de carnaval ingestuurd zijn via hashtag Baronie TV. Goed, vanavond hebben we nog de bekendmaking van de fotowedstrijd en de Barnevalsliedverkiezing. Dus heel veel plezier. Houdoe!